het vandoor. Ja, ik vond het rot. Iedere keer als de telefoon gewoon zo wou die ik spreken mijn pop. Ja, het deed me pijn zo te zeggen dat ze neem ik bij me bent. Misschien liet de telefoon niet heel terug. Het staat niet in het boek, kan ze beter opschrijven op papier. Het geval die leefde bij mij zal terugkomen een keer. Ja, misschien wel sticht me bellen met de goede uitsloevrij. Bel gewoon eenzaam 77203. Oh ja. Ja, ik hou de telefoon altijd bij me in de buurt nu. Ik hoop dat ze mij wel eens bellen en zeggen dat ze nog wel van mij houdt. En als ze dat is, dan weet ik liefste. Ik ben blij en blij, maar ik ben eenzaam. 77203. Ja, de beste enigste way, die is nooit meer me geeft. Dus als de telefoon geeft, weet ik tot stiegen bent. En is de hoedste leefde van land, ja wie het vreugde was, ze vrij. Bel gewoon eenzaam 77203. Is de hoedste leefde van land, wie het vreugde was, zo vrij. Bel dan gewoon eenzaam 77203. Bel gewoon eenzaam 77203.